Duizenden handicapten in een rolstoel met vrijwilligerswerk dreig je achter de graniums te bedaren. De regering wil bezuinigen op het taxivervoer voor deze groep. Daardoor kan een grutpad net meer op haar werkadres komen. De vereniging Gehandicaptenzorg Nederland komt in actie als de bezuinigingsstrook in. De regering wil gewoon achter de graniums zijn, dat vind ik gewoon net goed. Provinciale steden binnen van de maand definitief akkoord gingen met de kandidaatstelling van Ljouters culturele haardstad in 2018. Een meerderheid is voor de nominatie. Dat komt vooral door het CDA. Die partij ging eerder bezwierend in de kandidaatstelling, maar is nog klaar. De Friesland Flyers doggen dit in mei voor de Longerstitel. Dat denkt tot eerst de nieuwe coach van de ijshockeyclub, Chris Eimers. De club had 3 nieuwe spelers onlutsen en ook een nieuw bestuur. Nevens de Flyers coach kan het Jereveen zo uitgroeien tot het ijshockeybalwerk van Nederland. Bestuursvoorzitter Wan de Blauw van Zorgpartners Friesland, dat onder andere het MCL ondervalt, is opnieuw een van de best betaalde bestuurders in de zorg. De verzonderziek van vakbond Advocabo FNV verdient de Blauw verliet dik €222.000 en staat ermee landelijk op het derde plak. Jong bleef het langzoel, vannacht begint de loft en zakt de temperatuur naar zo'n 14 graden. Morgen begint met zinnen, let op het eider kans op tonger, het wordt zo'n 21 graden.